heel mooi moment waarin wij een hele brutte te vieren hebben. We hebben het over de eerste steen, we hebben het over 10 jaar samenwerken en we hebben het over een nieuw seizoen waarin we met z'n allen in de Trinwaarden genieten kunnen van dit prachtige zwembad. Wethouder Gelbrich Hoekstra lijst sneun de eerste steen van het nieuwe gebouw bij het zwembad in Gietjerk. Daarom het zien hier dat de stichting Zwem in gearwerking met de gemeente Gietjerkstad strijden om het zwembad boven water te houden nadat er een bericht kwam dat het zwembad dreigde te sluiten. Bijzonder jaar. Wij bestaan als Zwem 10 jaar. De opening van het zwemseizoen weer in een coronajaar. Een nieuw bestuur hebben we. Dus ik hoop eigenlijk, ik zie dus de toekomst zeg maar zondag in. Daarom het zien hier wie voor de stichting net een makje. Bij een soort onderhandelings, peteren en acties had ze het voor elkaar kregen om het zwembad in Gietjerk open te houden en daar binnen ze tegen grutskop. Is met de gemeente toen afgesproken van er wordt €10.000 opgehaald aan cashgeld. Dat zijn dan vanuit de donateurs wordt dat bij elkaar gebracht. En €10.000 wordt in natura eigenlijk door de inzet van vrijwilligers. En dat is vooral heel erg terug te halen in de schoonmaak. Dus er hoeft geen personeel ingezet te worden. Maar de vrijwilligers maken 2 keer per dag in groepjes het zwembad schoon of de kleedaccommodaties. Skimmak wie de Oranje man wolnedig, want het zwembad moest startkleer wezen voor deze bijzondere opening. We zijn gewoon super blij dat we nu hier wel met elkaar kunnen gaan zwemmen en dat je elkaar weer kunt tegenkomen. En je hoort ook gewoon vaak om je heen wel van hoe belangrijk mensen het vinden om te zwemmen en ook inderdaad gewoon het ontmoeten eigenlijk. De verbouwing gaat tijdens de Simmerman gewoon terug. Er komt nieuw sanitair, een nieuw entreehok en het bestaat compleet uit dwarsen materiaal. Het zwemmen kan tussen de werkzaamheden gewoon terug in. Ja, we hebben natuurlijk die tent hier neergezet. Alternatieve kleedruimtes. Dat werkt op zich prima. Er zijn douches. Mensen kunnen zich omkleden. Moeten wel even met een ommetje zo door het voetenbad kan men het zwembad inkomen. Maar het is op zich prima te doen allemaal.